Een volle simmerdag joert, Jerik in Haas. Ja, en simmer blijft het morgen ik wel, maar het zal al verrooien. Joen en vannacht. Nou, eerst nog warmte. Vannacht zijn al woon 14 graden. Verder is wat bewolking, maar ik nog flinke opklarings. En net al te volle wind, steeds maar een zwakke wind. En dan op naar morgen. Een zoele dag, een tige, een flink warme dag met ik zeggen. 22, 23 graden op de Eiloon, 24 en 26 graden op het verste loon. De zinnen erbij, maar staren gewoon, nou in de maandtijd en in de middag al een tanden met de bewolking. En in de middag kan die zin het wel eens haast hier en daar verliezen. Maar dan blijft het nog zoel en dan is het wachten op buien. Buien komen ze op tonger, hagel en mistet zwieren buien. Dus een waarschuwing van de wettersporter. Ja, de wind die zal maar zwak wijzen op zijn heegst matig. En die komt nog altijd nu het oosten en het zuidoosten waai. Die ziet het in de joentijd in de nacht, denk ik wat meer het zuidwesten op. En dan zetten we terug naar de joen en de nacht. Maar toch komen ze op een aantal stevige ruien en tongerbuien. Maar die komen ze op institten en hagel. En dan het vooruitzicht. Manje, tiege, maange. Manje, een bui of een buiken. De zinnen erbij, 17 graden. Tiege, een buiken, 19 graden. Maange, ruin, flink wat ruinig. En 19 graden als temperatuur. Nog een waarschuwing van de wettersporters. Hou rekening met het feit dat we morgen letter op het dag komen staan op stevige buien. Uiteindelijk moeten we dan van het wetter afwijzen. We moeten manje, maar weer even in het waarschuwen.